De 60 kilo zware Kane Corso Max van de Poolse Helena Gwizdalska werd in mei door een agent doodgeschoten op straat in Serenberg omdat hij agressief gedrag vertoonde. Haar advocaat Suzanne Duplessis wil de politie aansprakelijk stellen en mogelijk een schadevergoeding claimen omdat haar cliënt het incident als traumatisch en onterecht heeft ervaren. Ik voel me helemaal niet goed. Ik probeer niet over de gebeurtenis na te denken. Als ik dat doe, staan me de tranen in de ogen. Dit is iets verschrikkelijks. Ik zou niet willen dat iemand anders hetzelfde meemaakt. Dat grote verdriet, ja, daar moest ik iets mee. En ik kreeg heel sterk het gevoel dat haar onrecht was aangedaan. De agent zou uit zelfverdediging hebben geschoten, wat volgens de advocaten niet rijmt met het beeldmateriaal. Toen ik de beelden zag, zag ik een mevrouw wandelen met haar hond aangelijnd in de berm. En wat je verderop ziet, is dat er een hele dreigende, dominante houding wordt aangenomen. Want mevrouw wordt als het ware gewoon omsingeld. Naast de dreigende houding van de agenten klopt de informatie die door de politie naar buiten is gebracht niet. Ze spraken onder meer over een ander ras hond. Daarnaast is het volgens Duplessis inhumaan hoe Gwizdalska na het schietincident is behandeld. Zij heeft mij verteld dat zij na het incident alleen is achtergelaten in de berm, in de regen. Nou, ik krijg oprecht nu nog kippenvel van. Zo ga je niet om met een mens. Volgens Gwizdalska is haar hond dood omdat de politie niet met haar kon communiceren. Een nieuwe hond nemen ziet het stel, waarvan de man inmiddels is overleden, niet zitten. We hebben er wel over nagedacht. We dachten dat het misschien zou helpen om dit alles te vergeten. Maar mijn vrouw zegt dat ze bang zou zijn om met de hond naar buiten te gaan. Daarom kan ze dit nu nog niet. Uit angst dat er weer zoiets gebeurt. De politie betitelt Gwizdalska als een vrouw waar op het moment van schieten geen contact mee te maken viel. Volgens een woordvoerder kon de kleine vrouw de grote hond in de gespannen situatie niet onder controle houden. En zagen collega's zich genoodzaakt om te schieten. Advocaat Duplessis is het hier niet mee eens en hoopt op gerechtigheid door het aansprakelijk stellen van de politie. Ik kan er oprecht niet bij waarom dat zo is gegaan zoals het is gegaan. Zoals ik het in elk geval op beeldmateriaal dat ons ter beschikking staat en zoals ik dat heb kunnen zien. Had mevrouw de ruimte gegeven om naar huis toe te gaan, was daar met een tolk met haar in gesprek gegaan over het incident.